Welcome, Leo's. This is de laatste week van de maand van Augustus. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, de positive alignment of energy. We gaan even kijken wat komt op in deze week. Niet vergeten om te crosswatch. Sommige van jullie moeten even crosswatch om te zien wat komt op voor je kinderen. Om te weten wat precies gebeurt en hoe de situatie affect je kinderen. Dus open up yourself for the energy. Het is een week om vergeven. Het is tijd voor sommige van jullie vergeef jezelf en vergeef anderen. However, this is gespeeld. Some sort of informatie komt uit over je kleine kind. En dit is een kind van 0 tot en met 17. Some sort of informatie komt uit over je kind. Some sort of a beoordeling. Some secrecy dat was gehouden, komt je kind achter de secrecy. Oké? En zorg voor jullie vrouw, omdat je komt achter dat je husband, je man heeft een tweede vrouw. En huge conflicts, beoordeling. Ik zie dat jullie mannen maken je zorgen. Maar jullie vrouwen gaat besluiten de huwelijk te beëindigen. Oké? Dus heel veel conflicts komen op in deze week. Omdat je vrouw komt achter dat was altijd een jonge persoon. Deze vrouw heeft een kind voor jou. En het is heel veel conflict. Secrecy. Dat komt uit waar de vrouw komt achter. Dat deze jonge dame had een kind voor jou. Heel veel informatie komt uit over jullie mannen. Omdat die mannen met een buitenvrouw dat heeft kinderen. Je vrouw komt daarachter. En ik zie dat zij wil de huwelijk, de relatie helemaal beëindigen. Jullie jonge dames het samengewerken met some sort of je hebt een samenwerking gehad en verwerkt met anderen. Some sort of pacify van networking en some sort of informatie en beoordeling komt hier best wel uit, oké? Dus is beoordeling van vrienden, informatie komt uit over vrienden. En daar brengt heel veel informatie boven water dat je was niet van op de hoogte. Nou, some issue, situatie met je kind. Some issue, situatie met je kindvader. Some sort of a unknown aspect komt op over je kind. En het komt hier uit. Sommige van jullie vrouw, 50 jaar en ouder, probeer innerlijke kracht om bij te houden. Is zoiets als je probeert je financial situatie in balance te brengen, omdat je kind moet terug naar school en je kind heeft niks van de vader gehoord. En de kind moet best wel terug naar school, maar niks van de vader gehoord. There's some sort of a cycle that comes to that end. Some sort of a secretive cycle. Informatie komt een beetje boven. En ik zie dat je hoopt voor some sort of a genezing. Some sort of a vergeven voor iets. Some informatie komt uit waar je kind heb je aangesproken of even zeggen, mam, dit kan niet toch? En je kind heeft soms soort van informatie achtergekomen en ik zie dat je hebt het moeilijk om even dit even bij te houden over wat is gespeeld over met je kind. Oké? Jullie vrouw besluiten dat de buitenkind
En het is echt, jullie vrouw hebben achtergekomen dat je man heeft zo lang een relatie en de leeftijd van de kind. En ik zie dat jullie vrouw zijn boos. En vrouwen die is getrouwd. Of vrouwen die is eigenaar, ondernemers. Iets over een ander kind dat je was niet van op de hoogte. Especially vrouwen die is getrouwd. Oké, ondernemer vrouw dat is getrouwd. Je komt achter dat je man of een jonge dame voor een heel lange tijd. Hier is ze. En ze hebben een kind. En alles is nou boven water gekomen. Mens is op de hoogte en weet precies wat is gespeeld. Ondernemersvrouw, dat is een eenständige moeder. Some soort of informatie komt uit. En ik zie dat je kind probeert samen met jou deze issue en situatie op te lossen. Sommige van jullie dames, some soort of informatie komt uit, secrecy komt uit. En ik zie een cycle komt tot een eind. Echt. Dan komt echt een cycle tot een eind van some sort of a issue, some sort of a situatie dat was aan het spelen. Zelfs iemand als de mag gebruikt, en het is zoiets als een man zit met twee vrouwen voor heel lange tijd. De cycle is nou over, omdat je vrouw komt hierachter, heel veel conflicten thuis. Dan zien wij dat jullie jonge dame hebben samengewerkt om geld, extra geld te verdienen, om teken een vriend of een kennis. En ik zie dat je zoon zegt, ja maar mam, dat kan niet. Of je dochter zegt, ja maar mam, wat zit je nou om te doen? Je kan dat soort dingen niet doen. Degene hebben zo goed tegen jou gedaan en degene is altijd voor jou. Waarom doe je dat nou? En ik zie dat sommige van jullie je kind ga je aanspreken om te zeggen, hey mam, pas op wat je doet. Ze komt best wel achter wat is gespeeld. Als ik zie hier dat some sort of a secrecy that was gehouden is now komt tot een eind. As you see this is the world upright. A cycle is now over some sort of a secrecy that was gehouden. This is nou tot een eind gekomen. En dan zien wij dat sommige van jullie vrouw wil gewoon oppakken, je kind oppakken en gewoon verhuizen of ergens anders gaan. Omdat nou realiseer je en zie je precies dat mensen er nou achtergekomen. Sommige van jullie, de kind was niet voor sommige van jullie. En ik zie dat je gaat gewoon de waarheid zeggen. Oké, dat is eenstandige vrouw, ongetrouwd vrouw. Dat gebruikt een kindnaam en de informatie is nou boven water gekomen. Je gaat gewoon accepteren dat ja, de waarheid is nou boven water en je gaat gewoon vooruit gaan. Sommige van jullie vrouw komen achter some soort van geheim. Je kind komt achter some soort van geheim. Dat heeft mee te doen met heel veel geld. En daar ga je echt realiseren en zien de valsheid dat is gespeeld rond some sort of a issue dat is gespeeld. En nou ga je echt zoals je bent op de hoogte nou van wat precies is gebeurd. En ik zie echt genezen. Het is een week, whatever the issue, de situatie is. Jullie krijgen de tijd. Jullie vrouw krijgt de tijd om een vrouw, een man, vrouw, om te vragen voor vergeven voor wat je hebt gedaan. Sommige van jullie jonge vrouw heeft een moeder of een man of vrouw gebruikt om een heel lange tijd. En nou, het is de tijd om te vragen en aangeven, ja, je verschuldigheid, als je bent verschuldigd. Maar ik zie dat sommige van jullie vrouwen denken, ja, whatever. Maar this is karma what you have created for yourself. Omdat de vrouw is getrouwd met de man en jij komt daar tussenin. En dat is fout, oké? Dus je creëert karma for yourself. En ik zie dat mensen
En je kan een relatie of je kan een verkering, maar wanneer je gaat verder om een kind voor deze man om te krijgen, dat is wanneer je creëert karma, oké? Omdat de man is niet voor jou. Als de man wil je hebben, zal hij zeggen, oké, ik maak mijn huwelijk af of mijn relatie af en dan gaat hij daar voor je staan. Maar nee, jullie hebben doorgegaan met deze relatie en nu komt de vrouw daarachter en de vrouw begint nou om te zien de waarheid. Jaren, hoe zal jij vol staan in de vrouw schone? Hoe zal jij voelen dat een man heb je zo verbruikt? En ik denk dat mensen doen dingen altijd, maar niet denken, als ik was in de positie van de vrouw en haar en mijn man gaat met een andere vrouw, creëert een kind, hoe zal ik best wel voelen? Dus het is een week waar jullie Leo's hebben issues met kinderen. Geheim komt uit dat sommige van jullie wil niet hulp brengen of wil niet laten anderen weten. Dus wees voorzichtig hierop. Dames en heren, ik ga het even zeggen. Namaste, de volgende keer. Ga even kijken, als je weet, de sterbeeld van de vrouw. De man dat je connect with, zijn vrouw. Vergeven, omdat het cycle is nou over. Iedereen, alles is boven water. Namaste, tot volgende keer.